Onze reis gaat door Slowakije, een land wat qua grootte veel weg heeft van Nederland. Het landschap is daarentegen niet te vergelijken en kenmerkt zich door bergen en nationale parken. Ik bezoek de Nederlandse militairen die hier op missie zijn, ontmoet Oekraïense vluchtelingen in het midden van het land en eindigt mijn reis in de hoofdstad Bratislava. Nederland is lid van de NAVO. Samen met bondgenoten beschermen onze militairen het NAVO-grondgebied, zodat wij van vrijheid kunnen genieten. Zolang ik leef, verkeren wij thuis in vrede. Maar sinds de oorlog in Oekraïne komt geweld wel steeds dichterbij. Ik reis samen met een kleine crew langs de oostflank van de NAVO om met mijn eigen ogen te zien hoe onze bondgenoten vrijheid ervaren. Dit is Mika langs de oostgrens. Nadat we zijn geland in de hoofdstad, rijd ik zo'n 200 kilometer richting het oosten. Daar ligt vliegbasis Sliac, waar ik een paar nachten op de legering zal overnachten. Goedemorgen vanuit het zo mooie Slowakije. Het is super vroeg, maar ja, dat is normaal voor militairen in uitzendgebied. Ik ben misschien ietsjes later, maar ik ga even checken hoe het met ze gaat. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo, Hallo. Ik ben Mika. Hey, ik ben Joël. Hoi. Hoi. Ik wil me graag aanmelden. Ja, kom binnen. Ja. Mag ik hier aanmelden? De Patriot-eenheid was van april tot oktober 2022 gestationeerd op deze vliegbasis in Sliac. Ze deden mee aan de Multinational Air and Missile Defense Task Force, een gezamenlijke missie ter verdediging van de NAVO. Nu het bevel is overgedragen aan Duitsland, is een kleine Nederlands team gebleven om te ondersteunen. Nog een taart. Ja, jij bent jarig. Hoe is het nou anders dan thuis? Nou, thuis zit je heb je gezin. En nu zit je dan met collega's, dat is iets anders. Iedereen die jarig is krijgt deze Ja. feestmuts op. Ja, precies. En dan sta je mooi op het zonnetje. Nou, goede gezonde jaren nog. Ja, op heel veel jaren. Emo en zijn lanceerteam zijn onderdeel van de Fire Unit. Zij zijn verantwoordelijk voor de Patriot Launcher, een lanceerinstallatie die raketten tot een afstand van 60 kilometer af kan vuren. Ja, kan niet! Oké, is goed! Zie me doen eens op! Energize die LTF! De radius energize! Wat staat hier achter ons? Ja, wat je hier achter jou als ons staat, is eigenlijk de lanceerinstallatie. Die zijn tegen gevechtsvliegtuigen en om ballistische raketten ook uit de lucht te halen. Hoe reëel is de dreiging nu op dit moment? Daar ga ik er niet over. Daar hebben wij de mensen van inlichting en veiligheidsdienst, die gaan erover. Ik moet ervoor zorgen met mijn team dat dit systeem voor klaar staat voor welke dreiging die binnenkomt, in ieder geval om die te kunnen onderscheppen. Dat is onze taak. Nou, wanneer dan ook, waar dan ook. Elk moment, 24/7, maakt niet uit. We staan gewoon hier altijd klaar om in ieder geval om dit land gewoon te beschermen. Hier sta ik voor met mijn team. Het is echt een verantwoordelijkheid. Ja, dat is zeker waar, ja. Want als jij dit niet goed doet, kan er uiteindelijk... Helemaal niks gebeuren, ja. Nee. We moeten echt heel secuur te werk gaan. Het is niet van we komen hier, we doen ons ding en dan zien we het wel. Het is gewoon echt gefocust. We staan hier niet voor niks. De vlag heel veel, in ieder geval vanuit onze kant, zeg maar, dat wij echt gewoon daar serieus mee omgaan. Dus. Heb je nou hier, nu je in Slowakije bent, het gevoel dat je echt bijdraagt aan de vrijheid en veiligheid van je land? Zeker. Zoals je het ziet, we staan ook hier niet voor niks. Dus ik draag natuurlijk bij, in ieder geval aan de vrijheid van Nederland. Ik hoor dus dat achter deze deur sushi wordt gemaakt. En laat sushi nou net mijn lievelingseten zijn. Goedemiddag. Ik ruik sushi. Kan ik van je laten zien? Ja, graag. Maken? Ja, is vrij. Ja, geen powders. Komkommer, radijs en tofu. Nou, we gaan lekker oproken. Zo, Kijk eens. dat is een deel van een sushi. Perfect. Je mag gewoon eens uitproberen als je wil. Ja, normaal heb je ook nog met sojasaus en wasabi. Zo lekker.
Jamie zorgt voor het onderhoud van een complex radarsysteem dat het oostelijke luchtruim in de gaten houdt. Mocht iemand het in zijn hoofd halen om bijvoorbeeld een raket richting het westen af te vuren, heeft de radar het als eerste in de gaten. Het lanceerteam van EMO, wat ik vanmorgen heb ontmoet, nemen het vanaf daar weer over. Jamie, we zitten hier in jouw werkcentrum. Ja. Op jouw hoeveelste missie? Dat is mijn eerste missie in Niet. 13 jaar tijd. Ja. Hoe vind je het tot nu toe? Tot nu toe vind ik het nog aardig meevallen, alleen ja, het is wel een lange zit. De Fayed en de Koe die zitten hier voor 3 maanden. Wij zijn de gelukkigen die hier 6 maanden mogen blijven. En hoe is dat, zo lang weg van huis? Op zich lastig. Met 2 jonge kinderen is het toch wel vervelend om 6 maanden weg te moeten zijn. Maar dat is het risico van het vak. En voor je vrouw, vriendin? Voor mijn vrouw, die heeft het lastig thuis. Ja, respect voor de vrouw thuis, want ja, als je met 2 kinderen thuis moet zitten, de kinderen moeten naar zwemles, de kinderen willen spelen, de kinderen moeten naar school. Ja, alles valt eigenlijk op haar schouders, terwijl je dat normaal met z'n tweeën doet. En wat maakt het nou zo mooi om voor de baas te werken? Heb je even? Ja, even. Ja, de verschillende uitdagingen, de oefeningen, de missies, het werk in het algemeen, want je werkt ook met vernieuwde technieken. Maar ook vooral de mensen om je heen. Ja, dat maakt het werk bij Defensie. Ja, dat maakt het wel prettig. Waar komt die loyaliteit voor de baas vandaan? Maar de baas die vindt thuisfront ook zeer belangrijk. En mijn kinderen die zijn te vroeg geboren. Waardoor ik een lange tijd in het ziekenhuis in Maastricht heb moeten verblijven. En daarin heeft de baas mij alle ruimte gegeven om voor mijn gezin te kunnen zorgen. En me niet hoeven druk te maken over het werk. En daar ben ik de baas ook nog wel steeds heel dankbaar voor. Wat ga je het eerste doen als je in Nederland bent? Mijn kinderen knuffelen. Ja, dat is zo dat sowieso. domme vraag ook. En naar de frietkraam denk ik. Naar de vriendkraam! Naar de Ja, frietkraam, ja. toch wel? Ja, die staat wel hoog in het vaandel. Ja. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Wat houdt geestelijk verzorger, dus almoezenier, wat houdt dat in bij Defensie? Ik als almoezenier ben eigenlijk gezonden vanuit de katholieke kerk, omdat de scheiding tussen kerk en staat de militair het recht geeft om zijn of haar geloof te beleven, ook tijdens missie. Heb je nou het gevoel dat veel mensen er echt wat aan hebben? Het hangt een beetje af van de missie, maar je merkt wel dat naarmate een missie wat langer duurt, mensen wel meer geneigd zijn om inderdaad naar zo'n zondagsbezinningsmoment te komen. Want hoeveelste missie is dit? De 12e. 12e? Ja, maar de 3e als GV'er. En ik had niet verwacht dat er nog een missie zou komen. En toen kwam deze en toen vroeg ik aan mijn man, zou je het heel erg vinden als ik nog 1 keer wegga? Laatste? 1 keer? Hoe is deze missie, dus in Slowakije, nou anders dan de andere? Ja, de Patriot is eigenlijk een statische eenheid. De missie is anders, maar ook de problemen zijn anders. Wat hier wel eens de kop opsteekt, is verveling. Heb je nou het idee dat je echt bijdraagt aan de NAVO? Ik denk dat wij als Nederlands echt een goede taak vervullen hier. We nemen vrijheid voor heel vanzelfsprekend, maar dat is het niet. En ik vind het ook heel belangrijk dat we als Nederlandse bevolking onze militairen een beetje een warmer hart toedragen. Want als het misgaat, dan wordt wel verwacht van die jonge mensen dat zij hun tot het uiterste gaan voor Nederland. Ja. Zo, wat gaan wij doen? We gaan een ijshockeywedstrijd. Een ijshockeywedstrijd. Begin van het weekend? Ja, even lekker eruit. Even lekker eruit. Willen jullie popcorn? Dit is even een andere setting. Ja, dat klopt, ja. Dit is bij de ijshockeywedstrijd. Ja, zeker. Hoe vind je het? Ver. Ja? Ja, geniaal. Iets anders dan op werk, maar even, dit is echt lekker ontspannen.
ben heel veel te weten gekomen over de Nederlandse inzet in Slowakije. Maar ik ben toch ook wel heel erg benieuwd wat de Slowaken zelf nou vinden van de huidige situatie aan de grens. Dus ik heb afgesproken met een historicus. En hij weet heel erg veel over de nieuwe ontwikkelingen, maar ook over de geschiedenis van het land. Dus we gaan zien wat hij me allemaal te vertellen heeft. Op nog geen 20 kilometer ten noorden van de vliegbasis ligt de stad Banská Bystrica aan de voet van het Tatra-gebergte. Ik heb afgesproken met Juraj, een historicus die bij het Slovaakse Museum van de Nationale Opstand werkt. Ik wil van hem weten hoe Slowakije is veranderd sinds er een oorlog woedt in hun buurland. How did the Slovaks feel when they were joining the EU and the NATO? When you see the numbers from the elections at that time, the majority was, of course, definitely for joining both the EU and the NATO. Joining both the EU and the NATO meant that we are now becoming part of a great European community of nations which after the Second World War decided that war is no longer the solution to our problems, but we are now going to talk and work together to create something bigger. Can you tell me what freedom and independence mean to you? Our fight for freedom was very hard fought. It took a very long time, it was not always easy, there were many problems with it, but after 1989, after the communist regime fell, finally basically all the people could breathe freely. It didn't only mean that you could travel or to speak, but you could even think freely, which was very important. For 40 years people didn't know what it means to be free, to be normal, so that change was sometimes very difficult for some people. You could go and study, you could pretty much become whatever you want if you had the skills, and it was not that dictated by the state what you will be doing. If Russia would attack Slovakia, what would you do in your situation? What I would personally do would get my girlfriend and her kid out of the country if it's possible, and then I would stay and fight. Especially the younger people are always the first ones who would join such a fight, especially as we see it in Ukraine, because younger people usually, well, you might not have a family yet, you might not have your children yet, so you have more or less your own. So you are willing to sacrifice, you are willing to fight. Juraj vertelde me dat hij aan het begin van de oorlog in Oekraïne bij een opvangcentrum voor vluchtelingen heeft gewerkt. Toen hij zei dat het centrum vandaag open is, heb ik gevraagd of hij ons ermee naartoe kan nemen. We are in the main center for help for the Ukrainian refugees. This was opened on the 27th of February, basically 3 days after the start of the conflict in Ukraine. And it's open till today. And basically this is the place where twice a week all the basic foods, diapers, daily products for women, regular shampoos and everything is being given out to the people. How long are you here? Since March. It is no chance to come back to Ukraine now because we are from Kharkov. It is on front of war, so we will be here. And are you here with your beautiful son? Yes, with son and with my mother. How was it for you to come here with your young child? It was horrible trip with little baby. In Ukraine it was traffic jam, so we went during 7 days, and when we came here everyone met us, gave hot coffee, tea, eat for baby, everything. We didn't wait that here in Slovakia we will get such support. And do you still have family in Ukraine? Yes, my husband in Ukraine. Does he really feel there's a war going on? Of course, because there is or no energy or something else. Every day it's a new surprise. What today? Rockets, bombing. How does it feel to miss someone like your husband, not knowing when you're coming back? It is horrible, of course. I was crying every day, but now I tried to
be stressful because I have a little baby. I have to work, to stay with him, and we should be healthy. That's why I decided not to cry, just fight with these hard days. Zo'n gesprek gaat me niet in de koude kleren zitten. Ik kan het me niet voorstellen dat ik mijn hele hebben en houden moet oppakken, een gevaarlijke reis moet maken om te kunnen vluchten naar mijn buurland. Of in het geval van de man van Rita, moeten blijven om te vechten voor mijn land. Toch is het een realiteit voor veel jonge mensen, nog in 250 kilometer hier vandaan. What does freedom mean to you? Freedom for me is definitely that you can make your own choices in life, whatever you want to, or travel, or study. Have a nice day. Oh. Do you take freedom for granted? Absolutely not, especially living in this country, coming from this country which has been oppressed, which has been a communist dictatorship for decades. I think many people take freedom for granted, but if you think about it, we really shouldn't, because like one day you have everything you want and the other day like everything can go away. Oh, I can drive! I can drive! Is dit een automatic? Oké. Oh, ik moet schakelen. If war would break out in your country, would you stand up and fight? Yes, definitely. I mean, of course, I'm probably not. I'm not a soldier. I am not the most physical guy in the world. But I don't think that's the point. I think it's more about the daily courage. I will just stay here and fight for my country because I think it's important to just stay here. I was born here. I think I would just try to also run away somewhere and take everything I love with me and try to have it somewhere else. Where's the handbrake? Of hoe zeg je dat ook alweer? Do you think the NATO is necessary? I think yes, because now I feel very safe. The countries that are not in, like Georgia, Moldova, Ukraine, you see what's going on there and how difficult time they have. So I'm very happy that we're part of NATO, and I think it's also important that we take up seriously the commitments that we have. We need organizations which will protect us or even fight for us. Mika langs de oostgrens, let's go! Mijn trip eindigt hier in Bratislava. Ik heb een hele hoop kilometers gereden. Ik ben naar de vliegbasis geweest waar onze Nederlandse militairen worden ingezet. Ik ben in gesprek gegaan met Oekraïense vluchtelingen die mij echt het effect van zo'n oorlog aan de grens hebben laten zien. De Slowaken zijn in ieder geval solidair met hun buurland. En dat is echt iets waar ik heel erg veel van kan leren. En dat ga ik ook zeker meenemen in de komende tijd.